de tablet. Tablet. Ik weet niet of er veel mensen kijken op de stream, waarschijnlijk niet. Nee, maar het is ook zo leuk voor de replay. Ja, precies. En om het uit te testen. Eén voor jou. Deze man heeft zelf ook nog wel gaan staan. Ik heb ze nog gehad. Ja, maar. I stole your dog. Finish my on a purple deck. Want to see it? I wanted to make a bounce deck with the cards that I have. Also, one more. We gaan er wat veranderen. Vind je dat heel erg? Nee. Does it work? Don't know yet. Oh, you just finished it. Want to play a game in a while? I have a business meeting here in less than an hour. But maybe after this is all done, yes. I can put something together. I have no decks. Really not, because I'm doing so much trade. It's hard to put something together. Het is damage gelijk een aantal characters. Ja. Nou maar. I saw the possibility with Dr. Fossilier with Merlin and the Man of Man. That's why I was asking about Merlin if it should stack. If you have it in play and you have an engine going, then Absolutely. you are going on. Was that you in the suit this morning? Or in the Olaf suit? No, it was Ben's daughter. Niet de allergrootste, maar ze zijn wel prima. Die krijgt met een power. Akkoord. Cool. Dat is jammer. Oké. Helemaal niks. Helemaal niks. Hoeveel kaarten hebben we wel? 3. Je gaat er nog wel achter komen waarom. Ja, nee, dat geloof ik zeker. Yes. My phone? Yeah, you want to take a couple pictures? Ik pak mijn kaart. Op die hip. Ik ga wel questen of zo, weet ik veel, vraagteken. In ieder geval met deze. Ja, die mag er ook Ja. wel in hoor. Oké. Ja, nu is het
Oh. Ik deze. Queen of Hearts. Ja. Pak een kaart. Ja. Pak een kaart. Ja. Zo met de bluff. Ja. En die daar. Pak een kaart. Ja. Die krijgt 2. Dan gaan we 1. En dan ga ik. Sure. Die daar. Oké, pak een kaart. Die tweede, pak dan nog een kaart. Die tweede? Gaat niet dood, toch? 2-3. Ja, doe 2 dam. Ja. Deze gaat niet dood. Nee, klopt. Wacht, dan wel. Ja, insane. Ja. Ja, een kaart pakken of vesten. Ja, nee, ik ga ze niet questen. Ik val daar wel gewoon aan. Sorry. Ik pak een kaart van de Queen. Die gaat hier naartoe. We maken Merlin en de Inkwell. Ja. Doe. Ik val met deze die aan. Pak een kaart. Ik ook. Streng Raging Fire. Quest 2. Ja. Misschien ook die Queen nog wel aan kunnen zien komen, want ik kan mezelf ook natuurlijk. Dat maakt het wel makkelijker om te voorspellen, hè? Maar ik had het niet voorspeld. Dat was een euvel. Sure. Niks zak. Twee damage. Ja. Pak een kaart. 2 damage. 2. Ja. Quest 2. Ja. Ja, sorry. Ik wil graag nog 1 keer.
6. Ja. Sneeuwtje. Ja. Die valt daar aan, die valt hier aan. Nog? Ja. Quest voor. Een taai, hè? De dame. Oh. Sure. Ik zit een tijdje te denken mij gewoon te scoopen, maar ja. Nooit doen. Nee, de was ook leuk, maar het mag voor de goede orde mag het altijd. Hè? Ja. Ik weet inderdaad dat deze game nou, ja, redelijk close is om nog te zijn. Maar... Oh, je bent wel redelijk teruggekomen trouwens weer. Ik moest toen daar 2 damage op. Kant valt de aanval aan. Go. Nou, ben je heel aan het onderweg in ieder geval. Nee. Onderweg, ik zei niet dat je er was.
resist 1 tot de start van mijn volgende beurt. Ja. Valt daaraan. Zeg voor de volgende beurt, ja? Ja. Dat is pretty good. Pak de kaart. Ja. Kan dat. Ja. Yep. Yep. Go. Is 5. Ja. Ik had achteraf bekeken natuurlijk niet die Queen of Hearts zomaar, of ja, die Queen toe moeten staan om Nee. terug te laten komen. Maar dan, het was specifiek die plus de removal spel. Die dat extra het wel, puntje, ja dat klopt. De dubbele wel spel afmaakte, maar tegelijkertijd juist omdat je gewoon niks gebeurt, had ik even de tijd genomen. Ja, ik had daar- precies Ik had daar Queen, Hild had ik het wel Snow White in de uit hand. kunnen vogelen. Allicht wel. Ik heb Queen snelheid in de hand. Natuurlijk, ik pak de enige 6 Uninkable en deck verder nog. Ik had al rekening mee gehouden beurt voor ik denk, daarom had ik het twijfel of ik die 3 moest spelen of moest inken. Ik denk, en natuurlijk pak ik Yes. Really? How much? Did it get paid or? Okay, sweet. Let me know what happens tonight. Extra link? Hoeveel dozen hebben jullie hier opengemaakt? 10 winkel voor singles, daar ken ik allebei 4. Dus ja, een bol. We zijn gewoon een samenvatting. Ja. Goed, ja, ik heb mijn doos al 4 keer de collectie te krijgen. Ja. En mijn droom is echt belachelijk. Enchanted, heel met Ja, hallo. dat is gewoon beter dan de gemiddelde box. Ja, inderdaad. Nou, soms zit het mee. Ja, ik niet zeker, maar. Ik heb heel erg in elkaar gestoken, dus ik vind het wel leuk om dan ook gewoon Ja. lekker fanatiek Te verzamelen. erin te zijn. Ik ga beginnen. Ja, goede caps. Maar ik moet ook zeggen, ik heb ook gewoon hele goede kaarten geopend. Ik pak en ik moet zo meteen nog een pre-release in Hengelo organiseren en judgen. Oké. Hebben laten ompraten. Het zal 3 of zo. Release in Hengelo voor welk spel? Lockdown. Oké. Ja, Wanneer is dat dan? 6:30. Oh, vanavond gewoon. Nice. Ja, hij moet zo meteen echt gelijk die kant op. Ja, onze judge heeft zich ziek gemeld. Ja. Dus heb je misschien tijd? Ja, eigenlijk niet, maar sure, I'll try. Wel ja, go. Ja, dat heb ik nu al niet, want ik heb een foil print. Go. Oké. Fair enough, fair enough. Nou, ik ga wel gewoon quest hoor. Isma en God. Go. Ja, dan mirror. Ja. Ja. Top. Ja, ik denk mirror match is mirror match. Hè. Dat, Dat is.
2. SL, go. Ja, die kaart is wel pretty good. Hallo. Staat deze onder Magic regels dat deze zegt dat je aan het tappen bent? Dus dat je een Summoning Sickness mag? Nee, de springleer erop. Die kaart heb je. Die kaart heb je. Dat mag zo niet zeggen. Je mag Summoning Sickness tappen hiermee, hè? Ja. Gaat wel hard zijn. Allebei gequest en een konijn. Gast. Het idee is, stel je hebt 3-6 of zo, of 4-6, 3. Dan ga ik nu niet spelen, dat doet niks, maar ja, ook weer, ja, dat wist ik wel, dat dacht ik wel, maar ik werd ook precies zeker van, nou, ja, die doet er eigenlijk maar misschien doet hij dat zelf. Maar ja, ik denk, het is inderdaad met die zoals gevoel. Ja, ja. 2-0 for me. Sure, dat werkt. Alle characters, zij zelf ook, maar dan gaat het krijgen channel plus 3 als aanwerker. Dan wordt het 7. Ja. En als hij dood Is de laatste kaart die hand hebt? Ja, nou, er komt er een nieuwe bij. Maar, Ja. Dan ik heb een nieuwe tally van hoe slecht het gaat. Ja, die gaat een nieuwe opvulling. Dat is What's going on with the screen? Hoeveel kaarten heb jij nog? 3. Ja, de quest for 6 tempting, hè? Ja, dat moet ik zou ik niet snel doen, maar Ach zo. kan hier. Ja, doe gewoon. No. En bij jou? Want je mag Laten we met de makkelijke beginnen. Nee, en anders had je hem wel goed kunnen testen. nee, het is echt vooral, ik ken het deck gewoon. Want ik heb gewoon verloren van dit. 1-1 hè? Oh, die is het. Ja. Whatever. Oké. En dan... Ja, dat is natuurlijk ook niet part of the game, hè? Dus dat je ondanks vermoeidheid het nog steeds. Dat zit er nog niet in, dat zit echt nog niet in. Oké, dit was wel echt een ideale beurt om weer eventjes de tijd te keren. Een heel goede beurt. Ik bedoel, natuurlijk neem ik ook wel een risico mee, maar... Ja, het is inderdaad... het komt precies uit, dat klopt. Ja. I'm gonna get
Misschien moet ik even gears shiften. Nee joh, gewoon aggro. Even kijken als ik nou mee. Dieren in lift. Steun. Die zo. Daar. Ik denk dus dat het zo gaat. Dan kan extra. Nou, half. Het is een beetje vliegen vandaag. Nog tegen eindbaas Frank. 1, 2, 3. 2. Ja, ik hoop het beste. Oké. Let's go. Oké. Ik begin met de kwestie met deze. Ja. Gas. Laat ik de gooi volgorde doen. Ja. Ja. Ik begin met deze. Ja. Had ik hiervoor gebeurd ook gedaan? Ik geloof het niet. Ik weet het niet. Geef die een power minder. Ja. Doe die vast 2 schade. Oké. Compleet irrelevante beurt. Compleet irrelevante. Nou, ik had zat te kijken of die kon doodmaken voordat hij iets kon doen. En op zich heb ik heel veel mijn deck wat dat zou kunnen doen namelijk. Maar... Even kijken, sta ik schaak? Ja, hè? Ja. Dat is jammer. Dan zal het niet echt meer lukken zeker. Ja, je moet iets spelen wat mij nu schaak zet, denk ik. Ja, dat wordt lastig. Misschien heb ik iets vergeten. Die... Even kijken. Sta ik nog steeds... Oh, sorry, deze is wel tapped, pardon. Ja. Dan sta ik nog steeds net zo goed schaak. Nou ja, weet ik veel. Doe... Ja, daar maar of dan zo. moet je iets heel goed van de top afpakken. Ja. Nee, dat is niet gepresteerd. Goed gespeeld. Ja, dat is gelijks. Een paar moeilijke keuzemomenten. Dat was wel duidelijk te zien. Ja, ik denk dat je beide potten eigenlijk wel hebt gewonnen op de removal spells. Die Ja, ik heb... in de beslissende beurten ineens... Ik heb 4 gratis removal spells. Ja. En die zijn gewoon echt Ja. zo insane. Ja, deze had ik nog niet echt een hele hoge bet op toen ik hem las, maar die is toch gewoon wel goed, want je kan er altijd wel uitvinden. Dat is het inderdaad. Ja, deze kaarten zijn allemaal echt... Ja, dat zijn gewoon primer op model die gratis is. Dat is echt insane. Ja. Ja, is dit? Nou, die ga ik vanavond even terug. Ja, het waren hele mooie potten ook. Ja, leuk. Met twee hele grote beurten erin, dat je denkt van dat is het pivot moment geweest voor ons allebei. Ja. Ja, super nice. Ja, zoals ik zei, de eerste pot had ik gewoon die queen aan moeten kunnen zien komen en dan had ik even die link gemaakt, dan had ik wel echt compleet anders gespeeld en Ja, dat was een hele waarschijnlijk game had ik het wel kunnen halen. In deze game, ja, ik weet niet of ik het, want
ik had eventueel wel wat defensiever kunnen gaan spelen door ook gewoon te challenge in plaats van vol Een punt te, had je kunnen shiften, maar vol ik te, moest wel... vol te questen. Maar ik denk dat het tegen gewoon de gemiddelde hand die je kan hebben wel beter uitpakte. ik denk dat Ja, je had gewoon met je 6 lore wist je zo 5 extra damage out of nowhere te doen. En zeg maar een 3-3 en een 2-2 erbij te spelen. Ja, dat was echt... ja, dat is een little much. Ja, zeker. Maar wel gewoon goede potten. Ik zou nog graag met jou nog eventjes naar zeg maar die big order kijken. Maar ja, jij moet Ik ben gelijk dat wel weg, vergeten, inderdaad. zei je. Ik kan wel, even als je op een beeld doorsturen, heb ik morgen wel tijd om gewoon digitaal even na te kijken ook. Kan. Jij ging naar Hengelo, zei je? Ja. Heb je daar tijd? Ja, ik zit even te kijken. Ik moet even mijn geografie van Nederland er even bij pakken om te zien hoe lang dat duurt. Even zien. Eerste dus. Ja. Dat was Hengelo naar Eindhoven. Het is allemaal niet echt enorm verschil. Als je... Ja, ik kan nog gewoon een trein om 9 uur vanaf daar terug... Ja, dus ik heb sowieso natuurlijk een autorit waar we dat kunnen bespreken.